Venray en Wittehorst delen de punten. Dag van de vrijwilliger op 11 oktober. Het is vandaag 8 september. Dit is het Pelemaasjournaal. In Venray wordt op zondag 11 oktober vanaf 2 uur de Dag van de Vrijwilliger gevierd met een feestprogramma in Schouwburg Venray. Dit speciaal voor vrijwilligers om hen te danken voor al hun werkzaamheden voor de gemeenschap. Het hoogtepunt is de bekendmaking van de vrijwilligersorganisatie van het jaar. Het hoofdthema is vrijwilligerswerk doeltreffend raak. Burgemeester Hans Gielissen overhandigt de prijs van €500 aan de vrijwilligersorganisatie van het jaar 2015. 3 organisaties zijn genomineerd: Jong Nederland Venray, Logeerhuis Kapstok en Senior Service Venray. Afgelopen zaterdag startte het nieuwe voetbalseizoen. De wedstrijden van Wittehorst tegen SV Venray trokken in het verleden duizenden toeschouwers en ook nu was de tribune goed gevuld. Met een einduitslag van 1-1 waren beide partijen aan elkaar gewaagd. Al in minder dan 10 minuten na het fluitsignaal voor de aftrap viel het eerste doelpunt. De bal ging in het net bij de Horstenaren. Het leek een goed begin van het nieuwe seizoen. De wedstrijd werd vooral gekenmerkt door veel overtredingen en een flink aantal gele en rode kaarten. Toch amuseerde het publiek zich. Zaterdagavond, droog en geen regen. Nee, geweldig. Voor Wittehorst, hè? Venray. Ik ben voor de scheidsrechter. Ik ben voor de neutraal. Ik ben voor mooi voetbal. En een leuke wedstrijd. Nee. En voor de koffie. En voor de koffie, dat klopt. Ik ben voor Horst, ja. Ik ben voor Horst. Ik ben voor Wittehorst. Nou, ik fluit zelf. En dan wil ik ook wel eens zien hoe de collega's het doen, hè. Ja, ik vind goed, dat ze goed spelen op het moment. En Horst wat minder. Dat was de vorige keer net andersom. Horst was beter en Venray, ja. Dit zijn jongens die gewoon met werken een prachtige pot neerleggen. Nou, op het moment is Venray toch iets aan de betere kant. Ja, dat was een beetje spannend om deze derbywedstrijd, maar ik hoop de tweede helft komen meer doelpunten en komen meer acties. Maar die actie in de tweede helft bleek vooral te bestaan uit kansen, opstootjes, enkele gele en rode kaarten en slechts 1 doelpunt voor Wittehorst. Trainer Stef Seibers, die de hele wedstrijd uitgezeten had op de publieke tribune wegens een schorsing in de vorige wedstrijd, was dan ook niet tevreden na afloop van dit potje voetbal. Ja, de eerste helft was nog redelijk. We probeerden in ieder geval nog een beetje te voetballen. De tweede helft was het niet het voetbal wat wij als Venray wilden spelen dit jaar. Heel onrustig, veel lange ballen. Ook de eindstand 1-1 tegen moet eerlijk zeggen, geen al te beste ploeg. Dus ik ben niet tevreden over vanavond. Je hebt de wedstrijd anders wel goed kunnen volgen vanaf de tribune. Ja, klopt. Dat is een voordeel. Dan zit je wat hoger en dan kun je het heel goed zien. Misschien dat ik daarom het zo slecht vond. Maar goed, het zal ook een weerslag in het veld hebben. Dat de jongens misschien wat nerveus waren of juist overgemotiveerd. Dat kan. Maar we moeten wel leren dat we meer rust in de bal houden en gaan voetballen. Want daar moeten we onze kracht uit halen dit jaar. Kortom, je hebt daar een andere blik op het spel gekregen. Nee, dat is dezelfde blik die ik al had. Dit is een omslag voor de jongens die vorig jaar een heel andere manier van voetbal speelden. En dan zie je in de tweede helft terug. Op het moment dat het even moeilijker gaat, grijpen ze terug op die speelstijl. En dat is net de speelstijl die wij niet willen. Want dat is met veel lange ballen en weinig voetbal. En het is jammer dat ze daar naar teruggrijpen. Want we kunnen veel beter voetballen dan we in de gaten hebben eigenlijk. En dat hebben we vandaag niet gedaan helaas. Hoe gaat het nu verder? We gaan volgende week trainen op het punt wat ik niet goed vond. Dat was dat we gaan trainen op het rustig spelen in balbezit. En de bal lekker rond laten lopen en van daaruit gaan voetballen. En die lange bal die moet eruit. Die moet je af en toe keer spelen als je goed valt. En niet blind die bal wegstampen, want dat is geen voetbal. Wat vond je van het publiek, aantal toeschouwers?
Ja, ik weet niet hoeveel er waren, maar ik vond het mooi. In ieder geval, de tribune zit helemaal vol, deze kant helemaal vol. De overkant een aantal mensen. Ja, dat is een entourage dat misschien meegespeeld heeft bij de spelers. Maar dat is een mooie entourage, daar moet je eigenlijk iedere week voor kunnen voetballen. Dat zou het mooiste zijn. Nou, dit jaar hebben we 4 derbies tegen Deurne, Zeilberg en Overloon en Horst. Dus ja, dan hebben we in ieder geval denk ik 4 keer een uitverkocht huis, noem ik het dan maar even. Maar dat is geweldig, dat is waar je voor voetbal eigenlijk voor doet. Het lijkt alsof de grens tussen het Limburgse Venray en het Brabantse Boxmeer een obstakel is. Er wordt niet of nauwelijks samengewerkt op cultureel of recreatief niveau. Dat gegeven was voor een aantal grensbewoners uit Venray, Overloon en Holthees reden om aan de slag te gaan met het organiseren van een bijzonder cultureel evenement in deze grensregio, Scheid aan de Grens. Het evenement vond dit weekend plaats op 23 locaties, verdeeld over de grensdorpen Venray, Overloon, Holthees, Smakt, Maashees en Geisteren. Vrijdagavond is in het Pelemaasjournaal een uitgebreid verslag van het evenement te zien. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Aanstaande vrijdag om 7 uur is op Pelemaas Televisie een nieuw journaal te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Na het oplossen van het ochtendgrijs zijn er woensdag brede opklaringen en enkele dunne wolkenvelden. Het blijft droog en bij een zwakke tot matige oostenwind loopt de temperatuur 's middags op tot ongeveer 20 graden. Van donderdag tot en met zaterdag is het overwegend droog en vrij zonnig nazomerweer. Bedankt voor het kijken en heel graag tot vrijdag.